Veel input. Ja, maar wel heel prikkelend. Ja. Alsof je in een zee van taal mag wegdrijven. Omdat je zoveel rijke gedachten aangereikt krijgt waar je uit mag pikken. Een geweldige ervaring. Heel bijzonder, zo'n gedicht van dik een uur met bijpassende geluiden en muziek. Laat je meevoeren door de muziek, door de golven van de muziek en de klank. De klank van de woorden en de klank van de trombone. Hoe je dat kunt doen zonder één keer te haperen. Ik was er zwaar onder de indruk. En de musicaliteit ook en de combinatie was echt heel verrassend en heel bijzonder.